Nou ja, ik zit hier met dat ik veel bezig geweest ben. Hè? Als het nodig is om molmaatje te kunnen. Ja, nou ja, morgen dan uiteraard melken. Doordat er iets minder wien stiet als je hoort, maar misschien een keer wel melken. Dus we melken sowieso, daar begint het mee. Nou, dan hebben we hier brouwerij, dus je kan koffie drinken of thee. En dan hebben we dan kruidenkoeken bij, cake, appeltaart en dat soort dingen van die zagen mol. En dan komt de verhalen vertellen. En ja, wat de orenmolens betreft, iedereen het zijn eigen programma. Dus, maar in principe draaien ze en ben je in bedrijf. Dus het molenvak is gewoon een prachtig mooi vak natuurlijk. Dit is sowieso wel een mooie molen met die melie. Het is een hele handige molen. En ik denk een molen met geschiedenis. En voor de rest dat molen is wat ik had. Het is vrij in, best met de natuur bezig. Met een grote houten machine best natuurlijk. En het is altijd weer roos. Je is altijd mooi zwemmen op de molen. Van 10 tot 4 ben je hier. Je bent hartelijk welkom.